We zijn er helemaal klaar voor. Oh ja, Gert, ik ben benieuwd naar. Meneer afgevaardigde, beste Paulette, jullie kunnen nu kijken naar een aflevering van het geweldige programma Amica. Aha. Sappertje Pietjes, wat is dat nu weer? Hoe kent u dat niet? Nee, natuurlijk niet. Iedereen kent het. Oh ja? Ja, natuurlijk kennen jullie dat, Amica. Ah, ken jij dat, Pauletje? Oké, prima, Gert. Ik hoop alleen maar dat ze er gelukkig van wordt, nietwaar? Ja, heel gelukkig. U zult het zien. Beste mensen, dan is het nu tijd voor de allereerste aflevering van Amica. En ik stel jullie dan ook graag voor aan het mooiste meisje van de paardenhoeve. Ze komt recht uit de stallen naar hier. Uw applaus voor Merel! Zomeravond liep Merel rond op de paardenhoeve. Dag iedereen, ik ben Merel en ik loop rond op de paardenhoeve. Merel vroeg zich af waar Stalknecht Jan toch zou kunnen zijn. Ja, ik vraag mij af waar Stalknecht Jan zou kunnen zijn. Maar dat was niet nodig, vrienden. Ah nee, want daar kwam Stalknecht Jan al aangestapt. Ik ben Stalknecht Jan. Oh. Ja, Stalknecht Jan die was gekomen om de stallen eens goed uit te mesten. Ik kom de stallen eens goed uitmesten. Maar daar had Merel geen oren naar. Oh nee, Merel was moorverliefd op Stalknecht Jan en daarom dartelde zij door de stallen. Ja, hallo, nu moet je dartelen, Albert. Ten eerste is Alberto en ten tweede, ik zal dartelen. Merel dartelde door de stallen tot bij Stalknecht Jan. En toen gaf ze hem een zoen. Kom hier, Stalknecht Jan. Ja, nee, vermeer Steve. Maar ik ben vermeer Steve, Merel. Ik kus je niet. En jij bent Stalknecht Jan en ik hou van jou en ik wil jou kussen. Ja, dat kan goed zijn, maar ik kus nooit tijdens het eerste afspraakje. Een hand is ook goed. Terwijl Merel en Jan hevig stonden te kussen. Handen stonden te schudden. Kwam ook Marie-Claire van de Z-Curls erbij staan. Marie-Claire wilde Merel en Jan uit elkaar drijven. En daarvoor had ze een leugenachtig leugentje bedacht. Oh, Merel? Ja? Jan heeft een ander meisje gekust. Daar kon Merel niet mee lachen, hoor. Daar kan ik niet mee lachen. Ga weg, verdwijn uit mijn leven, Stalknecht Jan, voor eeuwig. En zo droop Stalknecht Jan verdrietig af. Nog verdrietiger. Nog verdrietiger. En ook Marie-Claire verdween, want haar smerig plannetje was gelukt. Dag iedereen, ik ben het beweeg. En Merel bleef alleen achter, vol verdriet. Ze riep de hulp in van haar beste vriend Amica. Amica, kom je, Amica? Daar kwam Amica al aangestormd. Oh. Amica, ik ben zo verdrietig. Stalknecht Jan heeft een ander meisje gekust. Wat moet ik nu doen? En toen gebeurde er een wonder. Het paard Amica kon praten. En Amica zei... Ja, Amica zei... Is aan jou. Maar hoe kan dat nu? Zeg, die hoort ons toch daar binnen, hè? Hallo, Van Leemhuis, het is aan jou, hoor. Ja, maar ik weet het, maar ik zit hier. Oh. Oeh. Tilins, mijn staart op Gert. Maar,
hebben, ja, maar in plaats van in het hoofd zit ik in de... Ja, ik zie wel waar je in zit, ja. Kunnen we nu verder doen, ja? Allee, verwissel snel van plaats met Mireille van de Postzegelclub. Meneer, dat gaat niet, want we zitten vast. Allee, zeg, dat kan toch niet? Ik kan toch moeilijk tegen het zachtgewerk van een paard staan? Ja, doe jij nu ook niet moeilijk? Kom aan en werk een beetje mee, Albert. Ten eerste is het Alberto, ten tweede ik ben Merel en ten derde dit is belachelijk. Ja, kijk eens eerst naar jezelf, dat is belachelijk. Allee, hup. Allee, kom aan. Verman je. Verman je, ja. Het paard Amica liep naar de andere kant van de weide. Help! Mijn beste vriend Amica is in twee stukken gebroken! Ja, maar alleen van neem wat vang jij niet aan? Wat met die vrouwenkul, nietwaar? Dat is het slechtste wat ik tot nu toe gezien heb, nietwaar? Ja, maar meneer de afgevaardigde... Niets te waren! Jullie maken politie alleen maar verdrietiger, kijk eens. Dat kindje huilt, nietwaar? Huh? Heb je het gezien? Ja? Ik kom straks terug, nietwaar? En dan wil ik iets leuks zien! Begrijp Alberto? Kom, ja. Niet huilen, Bonnetje, kom. Ja, van Leemhuizen, slim. Slim, jongen! Oh, ja. Af en uit, het is weer mijn schuld. Jimmy, ja. Wat moeten wij nu doen? Ja, geen idee. Oh, maar ik heb wel een idee, vrienden. Ja? Heel goed idee, kom eens mee. Zou weer wat zijn.